marriage, love and marriage go together like a horse and carriage. This I tell you, brother, you can't have one without the other. Hoe begon de dag voor je? Rustig, tenminste bij mij wel. Even omklaaien en ze staan gewoon ze berichtje even ophellen. En voor die? Stress. Oh, stress. Ja. Try to separate them. It's an illusion. Nee, we gaan wel in de gaten dat ze wel wat doen zo'n. Ja, gegarandeerd, want anders zien we goed toeslepen, maar we wisten wel dat we hier net hoeven te sliepen. Wij zetten wel vaak, al wel eens vaker bij komen een ploegje en onder het genot van Beerke. En ja, dan komen er wel eens wat ideeën boven. En het is al heel moeilijk om Peter daar net bij te krijgen. Nou ja, hiermee zou ik graag een grapje, en dan gaan we toch een grapje. En toen we dit idee dus op proppen en dat hebben we wat uitgevoerd, we hebben wat proberen bij Andries. Mooi Gelf. We gingen al wel wat voorzorgsmaatregelen nam verhouden, maar we gingen bij het hotel zetten in Hurgriep. Ik zei, mag je niet weten, dan kan je mij niet vinden. Dan zie je dus rijden dat ik hem daar heen bracht. Ik zei, er zijn dus meer die het wisten hebben, maar zijn ze de ouder dan het wij hadden. Maar dat weer dus oppassen, die hebben we wel vertrouwd, maar die konden we net vertrouwen. Maar we pan laten, hebben we een casino maken en toen de karre had Jelle wat verbouwd en toen weer klaar. Dus toen ben we hierheen gegaan, die vrede mediërs, en toen hadden we er even neer in. Ja, Hendrik. Het stuur een beetje zo. Nou, in het voorbeeld al je wel, maar goed, ik vond het ook al wel spannend van ja, goed, komt dit al goed? Hè? Want we gingen wel goed voorbereid inderdaad. Hè? We wisten op een gegeven moment wel dat we erin kregen, maar ja, wat de vlier was, soort wie een houten vlier. Nou, dat was wel even een soort puntje, zeg maar. Maar goed, toen erin gesteerd, toen gingen we in proberen. 30. Een beetje dan. We gingen een cameraman, die hield hij mij. Die zei dat het wel leuk dat die man die hield hij met mij is, want dan kunnen mensen die Jonas op bril afkomen, die kunnen dan mooi zien wat we de hele dingen hadden. En toen kwam een van onze kameraden, die kwam op het podium en zei van nou, het filmpje gaat aan begin, maar wie had de cameraman echt even een paar minuten broekt en dat komt eraan snel even achterom, zei hij. Toen we kregen eerst mooi het filmpje van de hele dag en toen hoe de auto weer in de hoes parkeerd werd. Wat wie een reactie doet je hem te zeggen? Nou, ik weet nou, ik heb nog nooit op zeggen, maar de man zien echt de film hoe we reageren, die moet leuk reageren, blijven. Krijg ik ook een keer niet schelen, maar op het moment denk ik wel even van bliksem, die maakt er echt weer uit. Nou, we gingen met elkaar al wat oppraten. Als er al wat misgaat, dan helpen we echt om het weer klaar te krijgen. Wij hadden meer werk van horen om eruit te halen dan als de andere jongens om erin reden hadden. Nou, het had wel heel wat gezellige jantjes opleveren. Het is alleen mooi slagen. En dat het misgang weer, dan gingen we direct vast in en dan gingen we geholpen. Is er nou een keer van die ploeg die het nou extra op zijn hoede wijzen moet? Ja, in principe alle jaren, ja. Ja, dat komt wel goed. Dus ik hoop dat je mijn periode weer komt.